Palmsnijnoptocht in Akrum is een al heel lange traditie. Een traditie van maar liefst 83 jaar. Een soort Akrumers en oud-Akrumers doggen mij om de optocht door het dorp. Joet wiet bij Safier en net sinds het wat mindere waar, winnen zowel jong als oud de fleurig onder. Deze dag houdt in dat er een heleboel band mij rennen met een palmsnijstok, ouders, pakers en beppers, maar ik met name oud-Akkermers en oud-inwoners van Neskom hier en dan hebben we nog een reuniekarakter hier in Hotel Goeres. Om de traditie in Akrum terug te zetten en bikkelijks de hoendetier te hellen, moeten de komende jaren wel aardig onlutsen worden. De belangstelling is de laatste jaren is een beetje minder worden en daarom proberen wij het nou ook weer op te krikken. We hebben haantje bakken gehad voor de kinderen bij Bakker Boonstra deze week. We hebben extra publiciteit. We gaan eerst naar Leppenheim en dan gaan we naar Koepersburg. De burgemeester komt ik. Wat voor stok hebben de bier? Een palmpasenstok. Ja. En waar is die voor? We gaan erin omdat Jezus die komt in Jeruzalem op een ezel en dat vieren wij dan. De sfeer is de hele dag goed en het vertrouwen voor de vierde toekomst heel groot. Wij zijn zelf als stichting van plan om er nog zeker 84 hier aan vast te knopen en ik maak je dat ik nog mee.